een datingshow op mijn YouTube kanaal voor Niek. Ik ga alleen met knappe dames daten. Ja. Maar wij verkopen niet aan de deur, dus niet? Ik weet niet. Wat doen jullie überhaupt? Hey, wel schattig dat we dan zo'n dubbeldate hebben vandaag. Ja, maar en wel leuk dat wij met elkaar en zij met elkaar. Wel leuk dat wij totaal niks hebben geregeld eigenlijk. Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. En ik wilde eigenlijk zeggen goedemorgen, maar het is geen goedemorgen, want het is alweer laat. Wat is er nou? Wat is er, Niek? Zo klaar met het vloggen van jou. Kut! Nee. Gast. Wow. Pats. Nee, maar jongens, het is al later op de middag. Het is al 5 uur, Pik. Het is 2 uur 's middags. Hey, goedemiddag. Nee, het is al 2 uur 's middags, maar ik heb vanochtend gesport, ik heb geëdit en daarna hadden we een meeting voor het event wat wij gaan organiseren. Dus eigenlijk is het vanaf nu pas een leuke dag. Als er iemand is in de leeftijdscategorie 18 plus die het leuk vindt om met een leuke, spontane jonge man op date te gaan, meld je dan bij mij. Hey Niek, trouwens, kom eens. Ik ga iets heel erg leuks voor jou organiseren. Oeps, hij speelt. Hij speelt. Maar jongens, ik had het laatst met jullie over een datingshow op mijn YouTube kanaal voor Niek. Niek, zou je dat leuk vinden? Hey SpongeBob. Hoi Peterik, kom maar gaan naar beneden. Niek heeft vandaag... Ik denk dat niemand mij wilt. Ik denk dat heel veel mensen geïnteresseerd zijn in jou, Niek. Oh ja. Maar stel ik ga het organiseren. Oh ja. Doe je dan mee? Mag ik het voor jou organiseren? Gewoon een datingshow. Dat je met verschillende dames gaat speedvloer. Ja, gast, het is een betonvloer. Maar dat je met verschillende dames op date gaat. Dat je gewoon een soort van. Dat we gewoon één video maken, twee video's. Met een speed date. Dat je gewoon met allemaal dames gaat daten. Ik ga alleen met knappe dames daten. Ja, maar ik zoek het uit en ik weet waar jij ongeveer een beetje van houdt. Ja, is goed, doe maar. Ja? Oké. Nou, dat is wel leuk, jongens. Dus ben je nou geïnteresseerd? Laat eventjes weten in de reacties. Ik had al heel lang deze hand aan je skippen gegaan. Maar. Maar goed, wij hebben eventjes lekker een meeting gehad. En vanavond, of straks eigenlijk al, komen Boas en Nike, die komen gezellig naar Amstelveen. En Ella die komt ook, die ga ik zo ophalen en dan gaan we vanavond dubbel daten. We gaan gewoon op een dubbel date vanavond. We gaan namelijk uit eten en we gaan daarna gezellig met z'n allen padellen. Dus het wordt nog een leuke dag. Jongens, vanochtend toen ik wakker werd was het zonnetje aan het schijnen. En toen reed ik richting Haarlem en toen was er echt een zieke mistwolk aanval ofzo. Dat was ook, stond ook bij op het weer, toen ik keek op de weerapp van Apple, stond ook noodweer. Dat het echt zieke mist was. Maar nu is het zonnetje weer helemaal teruggekeerd. En zitten wij heerlijk in de zon. Wat een feest. Hé Niek, ik heb zin om op vakantie te gaan. Ja. Hallo, mijn deegijzer. Vissen wil graag op vakantie. Kan ik een tering krijgen? Ik zal doorgeven. Kan ik een tering krijgen? Nou, leuk. Nee, weet je, ik had het laatst ook volgens mij tegen jullie gezegd, maar het lijkt me zo lekker om een keer naar Bali te gaan. En ik wil heel graag weer een keer naar Dubai. Vroeger toen ik 15 was of zo, ben ik een keer naar Dubai geweest met mijn ouders. Maar het lijkt me leuk om daar gewoon een keer weer heen te gaan. Dubai lijkt me ook leuk. Zullen wij gewoon random straks een vliegticket boeken naar Dubai volgende week? Danny wil ook mee. Ik heb hem gisteren al over gesproken. Dan wordt het wel echt... Ja, dan wordt het wel echt chaos. Het wordt anders. Het wordt wel leuk. Wel leuk als Danny ook meegaat trouwens. Ja. Kan ik met hem lekker... Lekker gek doen? Ja jongens, lijkt me echt lekker. Maar goed, eerst even genieten van het weertje hier in Nederland. Want hier valt niks over te klagen jongens, over dit zonnetje. Ella die stuurde mij net een appje dat ze klaar is met werken. Dus ik ga de auto in. Ik ga dit eventjes in mijn tas doen. En dan ga ik naar mijn lieftallige vriendin. Let's go. Let's go. We gaan gewoon. Ik had dus, vanochtend moest ik vroeg sporten. Ik moest om 10 uur bij Hidde zijn. En ja, oké, dat klinkt eigenlijk helemaal niet vroeg voor de meesten. Maar zeg maar, normaal gesproken staat mijn wekker elke dag om 9 uur. En dan ga ik daarna ook nog 2 uur lang editen. Waardoor ik zeg maar ook nog tot een uurtje of 12 niet heel actief ben. En wat ik nu lekker vond, is dat ik gewoon zeg maar om 10 uur ging sporten.
En dat je dan zeg maar de hele dag nog hebt. Dan ben je lekker aan het editen. Normaal gesproken bijvoorbeeld, soms ga ik om 2 uur sporten of 3 uur. Maar zeg maar, nu is het gewoon 3:15 en ik heb alles al gedaan. Ik heb geëdit, ik heb al met Niek en Ruup een meeting gehad. Ik heb al lekker gesport. Dus het is wel een lekker gevoel, jongens. Misschien moet ik eventjes mijn ritme gaan aanpassen. Want ik merk dat ik soms pas echt mijn dag begin op momenten dat het eigenlijk alweer half is afgelopen. En joh, eigenlijk is het lekker dat je voor 12 uur, nou misschien wel eerder zeg maar, dat je voor 11 uur gewoon alles hebt gedaan. Dat ik lekker heb geëdit, dat ik heb gesport. Ik denk dat dat wel misschien een keer goed voor me is. Misschien dat ik gewoon vanaf nu elke dag mijn wekker om 8 uur ga zetten. Zodat ik er rond een uurtje of 8:30 uit ben, editen, dat je half 11 uur klaar bent met editen. Ja. Ik ga dat gewoon even proberen, jongens. Ik ga even mijn ritme een beetje aanpassen. Het is nu tijd om Ella te gaan ophalen. En volgens mij zijn Boas en Nike rond een uurtje of 7 in Amstelveen. Dan gaan we gezellig uit eten en daarna gaan we padellen. Dus het wordt nog gezellig. Alleen ik moet nog even een padelbaan fixen. Had ik misschien even wat eerder moeten doen. Maar ja, kom goed. Hoop ik. En anders gaan we niet padellen en dan gaan we alleen eten. Oké. Hey! Wat heb je voor leuks een jaar? Wat is dat voor leuk dingetje? Toet, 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 toet. Fit, ik word zo moe van jou. Ben je klaar voor onze dubbeldate? Oh ja. We gaan vandaag dubbeldaten met Boas en Nike, jongens. We gaan gezellig bij Loetje eten en we gaan om 9 uur padellen. Kunnen Boas en Nike padellen? Nee, nou Nike zei tegen mij dat ze net begonnen zijn, zeg maar, met een beetje dat... Dat doen we, maar dat ze het wel heel leuk vinden. Dus ze zijn een beetje even goed zijn. Ach jongens, het is nog steeds echt top weer. Het zonnetje staat lekker laag. Ben je weer gay? Nou? Ik deed zo'n hap nemen op mijn lip, waardoor ik dus op mijn lip beet. Dat moet je ook niet doen. Dat moet je ook niet doen. Nee. Jongens, Ella gaat even haar muziek opzetten. Nou. Dit is lekker, hè? Het is allemaal van TikTok. Ja. Nou, ik heb deze echt nog nooit op TikTok gehoord. Nou, tot zover de muziek van Ella. Wij zijn weer thuis. Thuis terug in het huis. Hé, daar is de lift inderdaad. Duurde lang. Maar we zijn er. Jij hebt echt een divaatje vandaag. Ik vind jou een divaatje. Ik heb een sportkleren aan. Nou, en ik vind je een divaatje. Misschien is het de bril. Ik ben heel blij met die bril, hoor. Zeg je? Ik ben nog steeds heel blij met die bril. Ja, maar natuurlijk heeft het niks te maken met of het een diva bril is of niet. Auw, je kunt het zo op mijn oor. Kijk even zitten. Let op. Ja, was het zo heftig? Ik schrok me dood. Ik was rustig aan het lezen. Jezus. Ik zei, wat een levensgenieter. Kijk hem nou even liggen zo. Oh, sorry Wim, het spijt me. Oh. Hij schrok echt lijp. Oh. Gaat het weer? Gaat het weer? Mooi zo, hi. Vincent. Oh, die was echt... Ja, het was echt hard. Het doet ook een beetje pijn. Nou, we zijn boven en Ella die heeft zin in bruschetta's. Oh, ik zit nu helemaal op mijn camera. Maar dat is dus zeg maar olijfolie, knoflook, dan op die broodjes doen, een beetje grillen. Maar jij bent een tomaat aan het snijden en het gaat fantastisch. Dank je. Ik snap niet goed waar mijn topje eraf is. Ik heb jou nagedaan, kijk maar. Is dat niet nodig? Dat doe ik wel altijd ook wel. Ik kan het toch langsnijden? Ja, de langsnijden, ja. Dit gaat perfect. Nou, goed. Daar zijn ze. De bruschetta's. Neem eens een hapje. Nou, best lekker eigenlijk. Duurde wel lang. Ik hou niet eens van tomaten. In het restaurant zijn ze wel lekker, hè? Mm-hmm. Wil je eentje, doe eens eentje proberen? Wacht maar. Een beetje smaakloos. Ja. Ik wou gekookt vandaag. Hey. Mag ik eens eentje proeven? Ja, ja. Eentje wel, hè.
Ja, we dachten dat we in een hotel waren. We dachten echt oprecht van zometeen doet iemand een hotel open. Het is zo netjes hier. Maar wij verkopen niet aan de deur, dus niet? Ik weet niet. Wat doen jullie überhaupt? Oh, nee, maar ik wil wel je deurmat hebben. Oh ja, tuurlijk. Die mag... Die mag... Kom, maar je hebt het gekookt besteld. Zeg je? Oh ja, thanks. Ja, dank. Hey, doei hè. Nee, gezellig. Kom binnen, kom binnen. Ja, ik heb een housewarmercadeautje voor je meegenomen. Oh, lief. Ja, ah ja, leg maar neer. Geen deurmat had. Nou ja, dat is heel lief. Leg maar neer. Ja, past perfect. Ja. Laat me zien, maar. Ja, al lang geleden weer. Ik heb jouw huis dus ook nog nooit gezien, hè? Nou, wees welkom. Daar gaan we, jongens. We gaan even lekker... Werd er nou brugpas geroepen? Ja, ze zitten achter de auto. Oh, ik had niet eens door. Maar goed, wij gaan even eten bij Loetje. We hadden eigenlijk om 19:15 gereserveerd. We gaan gewoon alvast eerder, want fuck it. Hij is er terug. Hij lijkt er echt op. Dit is een Audi en die van hem is een BMW. Nee, maar hij... kleur bedoel ik. Oh, deze is groen. Toch? Die van jou was... Die van mij was blauwgroenig. Ja, het was ook wel zo'n gekke kleur, ja. Maar, oh jongens, de RS3. Hij is er weer soort van terug. Heb je maar één dag mee? Nee, Lucas heeft mijn bus. En ik heb nu zijn auto voor 2 weken of zo. Oh, nou hij is wel echt dik. Kom maar met het geluidje. Hij blijft zo. Oh. Hij blijft zo gek. Oh, dit kan echt niet. Het is echt hard. Die van boven is echt hard. Zo, maar kijk, die klappen van mij die zijn zeg maar, nog een beetje zo van acceptabel. Maar die van jou die zorgen ervoor dat echt de hele buurt gewoon klaar is. Gewoon. Ja. Maar die van jou, deze is helemaal niet meer van mij. Huh? Deze is niet van mij. Nee, maar die gewoon... van mij is nog veel harder. Is die ander nog harder? Die van mij schiet vlammen. Als ik gewoon stationair ref, dan schiet hij gewoon zulke vlammen eruit. Jij gaat echt schrikken als je die ziet. Oh ja, ik ben wel echt benieuwd. Die wil ik wel echt een keer zien. Ja, en morgen is die af. Zou ik ook vlammen in mijn auto doen, El? Zou die voor mij vlammen kunnen doen? Ja, als jij een downpipe hebt en dan gewoon zeg maar een tune doet die heel slecht is voor je auto, dan kan het. Oké, dan laten we dat maar gewoon lekker niet doen. Je turbo is net weer heel, dus ik zou eventjes nu rustig gaan. Doe even rustig. Nou, dan gaan we, jongens. Jij moet er wel heen. Hey, wel schattig dat we dan zo'n dubbeldate hebben vandaag. Ja, maar en wel leuk dat wij met elkaar en zij met elkaar. Wel leuk dat wij totaal niks hebben geregeld eigenlijk. Nee, gast, we hebben elkaar niet eens gesproken totdat wij dit gaan. Bos en ik hebben elkaar dus gewoon totaal niet gesproken. En eigenlijk hebben de meiden het gewoon geregeld met z'n tweeën. Jullie hebben een date met z'n tweeën. Ja, zij hebben een date en wij. Wij gaan zo weg. Oh, gaan we 2 tafeltjes doen van 2 tafeltjes van 2? Nou, ben ik blij dat ik met jou ben, Tim. Veel leuker. Ik ga nu even rennen. Oh. Nee joh, gezellig met de meiden op stap, Boas. Ja, echt een beetje dubbel, echt een dubbel dateje zo, hè? Echt cute. Ja. Kunnen zij een beetje padellen zo, denk je? Kan jij padellen? Ja, ik wel. Ik heb 7 jaar getennist. Ah. Nee, die is nog wel eens een beetje scheef. En dan ook. Oké, dus. Ja, ik kan wel redelijk padellen. Dus ik denk dat het juist wel goed is nu. Ik denk dat het wel leuk is dat wij ze maar een beetje tegen elkaar kunnen spelen en zij. Ja, alleen. Dan is dat je zeg maar, afzeiken en zo. Dan gaan wij dit overspelen, dan speel je af en toe een bal naar hun en dan zei. Ah, nee! Ja, dan gelijk boos. Doe eens normaal, joh! Ja. Nou, jongens, gaan lekker bij Loetje eten. Hoppa. Hoppa. Doe je ook vega mee? Ze hebben zo'n 3D-geprinte vega. Ja, dat heb ik dus laatst gehoord. Boas is dus sinds 1,5 jaar vegetarisch. Ja. Besef, dan gaan we naar Loetje en dan ben je vega. Ja, maar die vega, ik heb hem laatst gegeten bij Loetje. Het is meer een soort van draadjesvlees. Wel. Ja, dat zei die gast die daar werkt, die zei inderdaad ook van dat het echt wel goed was. Het is echt wel lekker, alleen je moet niet denken dat het een biefstuk is. En nee. Dat is bij bijna alle vegetarische dingen zo. Kijk, ik wil heel graag met je meedoen, maar ik ga stotteren bij het idee. Nee, dat nee. Nee, ik ga gewoon een biefstuk gewoon lekker doen. Ja, snap ik. Dat is wel het enige wat ik echt mis, hoor. Biefstuk en spare ribs. Ja, man. Zo leuk, maar voor de rest het is zo makkelijk om vegan te zijn. Ja. Ik weet het niet. Ik hou te veel van vlees. Maar goed, we zijn er. We hebben iets besloten. Wat? Dat hoort dan. Dat jullie toch bij ons aan tafel mogen. Ja. Maar misschien willen wij het ook. Oké. En dan ga ik de camera weer uitzetten. Wij gaan het toch doen, want wij kunnen zelf keuze maken. Dus we gaan het gewoon doen. Ja? Nike is altijd dat ik dan zeg, zullen we dat doen? Daar kies ik zelf al voor. En ik kies al wat je... Soms als het gewoon even strong independent woman zijn. Leuk, dat is een goede eigenschap. Yes. Hele goede eigenschap. Jongens, ik sta hier dus en ik zeg, ik heb een reservering, Vince Vissers. Zegt dan, nee, sorry, staat er niet in. Dus ik zou zeggen, nou, we hebben het echt gereserveerd. Dus ik de code opnoem, zo'n reserveercode. Zeggen ze, heb je al hier gereserveerd? Nee, jij zei dat voor, heb je al hier gereserveerd? Ik zeg zo, ja, ik heb gereserveerd Loetje aan het IJ, maar dit is Loetje aan de Amstel.
Maar je bent ook zo vol zelfvertrouwen. Ja, ik ga grappiger maken. Maar weet je, dus ik bereid me nooit voor. Ik zeg maar, ik reserveer nooit dingen. Ik dacht, en heb jij gereserveerd? Ja. Zo netjes, ouwe. Je ging toch wel doen. Ja, ja, ik heb het wel. Ik ging zeg maar wel reserveren, maar... Ja, hij heeft wel alles op mijn naam gezet. Dan wel weer wel. Ja. Meedoen is belangrijker dan winnen. Daarom. Ik heb het geprobeerd. Laten we het daarop houden. Maar goed. En we hebben ook een tafel. We hebben uiteindelijk gewoon een tafel. Dus als we 2 minuten wachten, dus helemaal goed. Oh, hey, bruur. Kijk eens even. Jij hebt zo'n vegetarische biefstuk. Voor mij is veel kleiner dan die van jou. Ja, nou, valt wel mee. Oh, ik had het niet over de biefstuk. Oh, je had het over... Hé, nee, maar 5 centimeter is toch gewoon boven gemiddeld? Ja. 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 Eet smakelijk. Jij hebt een vegetarische kapsel om. Goed hè? Het ziet er wel lekker uit. Wij zijn lekker. Nee, wacht niet. Nou, lekker hoor. We zijn nu bij de padelbaan. Maar nee, we zijn helemaal niet bij de padelbaan, want de padelbaan is fucking buiten. Ik had dus niet gezegd dat we buiten gingen padellen en je hebt dus ook binnen padelbanen, maar wij gaan dus meestal vaker dus buiten. Heb jij alleen een korte broek mee? Echt, maat, je hebt toch dit? Wat? Ga gewoon hier in padellen. Dit is echt kutstop. Wat maakt dat nou uit? Dit is soort, dit is toch ook gewoon... Gast, dat is gewoon een cargo. Die kan je makkelijk aan met padel. Waarom zeg je niet gewoon even dat het buiten is? Het is fucking minder. Ik had eigenlijk even moeten communiceren dat het buiten was, dat is waar. Maar goed, hè? Ik ben gewoon niet zo goed in communiceren. Ja, zei net over. Ja, ik padel altijd gewoon met een trui aan. Ik zat altijd te denken van, nou, dan doe je ook niet hoor je best als je het niet knijterwarm krijgt binnen met een trui aan. Maar het is buiten. Ja. Hou gewoon deze broek aan, maat. Prima, joh. Ja, misschien dat ik dat wel doe. Alleen, dat voelt zo stom als je in dezelfde kleding aan komt lopen als waar je in sport. Boeien. Er stond daar net een man in zijn spijkerbroek te bedellen, hè? Echt? Volgens mij wel. Wat een sukkel hier. Ja, wat een loser. Het is opgelost. Ik had namelijk nog een joggingbroek voor Boas. En voor Nikkei had ik nog een trui. Dus hè, we hebben het lekker warm met z'n allen, hè? Goed, hè? Zo, jongens, lang geleden dat ik heb gepadeld. Maar we gaan het weer doen. Ja, we hebben dezelfde kleur aan, kijk. Wij zijn team beige. Beige zwart, hè? We zijn echt aan het domineren, kijk. Hey, ophouden daar. Nee, ophouden. Ik wil op de baan geen agressief gedrag. Moet jij dan? Kom over het lijntje heen dan. Weet je het zeker? Nee, het gaat goed, jongens. Zijn het padellen? Dus ik mag serveren, hè? Ik vind dat je het goed doet. Thanks. We zijn ook aan het winnen, maar ook echt flink. Misschien moeten we even wat rustig aan voor ze. Het is wel een beetje zielig. Ik zie er echt uit als een snoeper. Je hebt echt een schattig rood neusje. Ja. Zo, die was echt goed. Kom maar, jongen, kom dan. Dat was gewoon een punt op camera, jongens. Nou, ik ga jullie even wegleggen. Niet, wat doe je? Niet hier. Niet hier. Gast, niet. Je zei toch zo meteen als we bijna thuis zijn, dan beginnen we vast. Je hebt je toch niet verlaagd naar een parkeerplaats? Nee, maar het is wel een mooie parkeerplaats. Ja, dat is waar. Daarom, dus dat is niet zo erg. Dankjewel, man. Dankjewel voor het leren. Ja, graag gedaan. Doei. Dat was gezellig. Doei. Echt een leuk... Later. Ja, graag gedaan. Ik doe het graag. Later. Was gezellig, jongens. Ja, laat me weten als je komt meedoen. Ja, ga ik doen. Doei. Ja, ga ik doen. Laat weten. Doei. Dag. Dag. Boas en Nike gaan er weer vandoor. En ik ga ook gelijk de auto in. Want ik ga Ella naar huis brengen. Want Ella die blijft niet bij mij slapen. Dus ik moet eerst weer terug naar Haarlem. Yay! Die RS3 van Boas, de oude RS3 van Boas, die blijft nog steeds zo dik. Maar ik kan ook nog steeds genieten van mijn eigen auto. Dat is mijn auto. Hé, hey, we hebben ze wel een beetje kapot gespeeld, hè? Oh, lekker warm dit. Ja. Het was wel, hè? Oh, dat zie ik er rond uit. Vond je het een leuke dubbeldate? Ja, ik vond het echt heel gezellig. Ja, het was gezellig. Het was echt heel grappig spontaan gegaan eigenlijk. Want jij had contact met Nike, toch? Ja. Boas en ik hebben elkaar gewoon niet gesproken. We hebben niet eens gezegd van yo, oh wat leuk dat de chicks hier iets hebben geregeld. Het was gewoon echt gewoon... Opeens was ze van, hey Boas. Eigenlijk hadden Nike en ik gewoon afgesproken en wij hadden onze maatjes mee. Ja. Nee, het was wel echt gezellig. Lekker gegeten, lekker gepadeld. Ja. En nu is het tijd om Ella naar huis te brengen. Yay.
Pijn. Is het pijn? Ja, maar het voelt gewoon meer alsof ik spierpijn heb daar. Ik heb Ella gisteren naar huis gebracht en toen ben ik vergeten de vlog af te sluiten. Super dom. Maar goed, bij deze. Vond je dit nou een leuke video? Laat dan een blauw duimpje achter. Vergeet natuurlijk niet te abonneren. En dan zie ik jullie morgen om 6 uur bij een nieuwe video. Later!